I'm gonna build you a house. Right here. Our house. Trouwen met iemand van een ander ras was 60 jaar geleden nog altijd verboden in Virginia. Totdat twee inwoners van deze Amerikaanse staat gewoon hun hart volgden en het verbod op hun huwelijk aanvochten, tot het Hoge Rechtshof aan toe. Ik ben Marco Weijers en dit is mijn recensie van Loving. I'm gonna take Mildred up to DC and get married. You sure about that? Joel Edgerton speelt Richard Loving, de voor een Oscar genomineerde Ruth Negga geeft gestalte aan zijn zwangere geliefde Mildred. Hij is blank, zij heeft een kleurtje. Ze trouwen noodgedwongen in een andere staat, maar worden thuis in Virginia midden in de nacht van hun echtelijk bed gelicht. Als zware criminelen wegens het schenden van rassenwetten. In here? Richard! What you doing in bed with that woman? I'm his wife. That's no good here. Regisseur Jeff Nichols zoomt flink in op deze eenvoudige mensen, die er aanvankelijk helemaal niet op uit zijn een historisch vonnis aan de rechter te ontlokken. Ongestoord door wie dan ook willen ze samen een leven opbouwen, maar dat wordt hen onmogelijk gemaakt. Zijn machteloosheid daarover verteert Richard, laat Edgerton zien. Mildred ontpopt zich intussen als de meest strijdbare van de twee, waarbij ook de actrice die haar speelt boven zichzelf lijkt uit te groeien. I won't raise my family here. I don't care what they do to us. Get back inside. Toch draait deze film niet zozeer om de juridische strijd die wordt gevoerd. Nichols geeft een mooie sfeertekening van deze periode uit de Amerikaanse geschiedenis en injecteert het verhaal daarnaast met een grote dosis menselijkheid door te focussen op de grote liefde van Richard en Mildred. Zo weet de regisseur, geholpen door zijn uitstekende hoofdrolspelers, de valkuil van stoffig rechtbankdrama lang te ontwijken. Met Loving sleepte hij wat mij betreft dan ook 3,5 ster in de wacht. Is there anything you'd like me to say to the Supreme Court Justices of the United States? Yeah. Tell the judge I love my wife.